Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Goeie en welkom bij de Zielerij bij Eerlahuizen, wedstrijd 6 van de SKS. En we zitten op een hele minuut van al het startschot. Jereveen, de Lemmer, die zit het dichtst bij de startkotter. Die ben al wat een licht beetje aan het remmen. 20 seconden nog. En je wil graag met gong oer die line. Maar net te gauw. Ja, en in de vierde, hoe leidt het daar? We kennen de vierste starttonnen hierbij net goed zien. 3, 2, 1. En daar is de officiële start van Eerlahuizen. En is dit een correcte start? Of komt er een individueel waarom er op nummer? Er ben ik een bepaalde categorie die het een heel eind achter die startlijn nog duwt. Langwaar, drachten, wat zijn. En Ja. misschien gaan ze dat bewust doen, omdat er natuurlijk een Schotse letter en gotje valt. Maar dat kost echt meters. We hebben een gildige start, een schone lijn zoals het in wedstrijdtermen heet. De wedstrijd is gewoon los. Elskoetje is op tijd starten. En inderdaad, we kunnen wel stellen dat er gewoon vierste let starten binnen. En waar is nou het mooiste plakje west? Dat wordt het even om dat vast te stellen. Want dat weet je bij de eerste tonronding. Helemaal onderin zitten weer wat scootjes. Jennewoord, Snits, Lemmer en het Veen. Midden wat meer bij de kotter starten. Maar daar verder onderin weer er nog een peer. En daar moeten de Akkermers zitten. Akkermers leest het leegst van alle jaar. Maar liek je er op uw track and trace schema toch aardig uit te zielen. Helemaal dus aan de orenkant van de startlijne. Daar vinden we Akkerem. Ja, Die zielt onder wat zijn wij. En die had dan toch een mooi plakje voor. ja, dit is weer een fantastische start van Akkerem. Hij loopt gelijk al een paar skipslengtes voor op zijn achtervolgers. En nou is het de vraag, had er daar de vrije wien op gong te komen en om straks heel dol voor het hele veldel om stuurboord te verdel te kennen. En ik het hele mandje en de Huizemers en wat zijn hebben we voor de hoekenkeersen onder bij de tom. Wil ze nou wel zorgen dat er een aantal scootjes die wat minder starten wie je gelijk besluiten ha om oor stuurboord voor te zetten. Dat is de Zwan van Langwaar. En heel dal achterin, ik seer hem ik alweer wat een afvallende manoeuvremaatje. Dat er weer wat het sprake wie van protestsituatie. De Ljouweters maar een behoorlijk minder start. Ja, en deze ploeg zielt voorlopig als een echte koploper, hè? Het scootje van Akkerem. Zij heersen de aanstaande dagen. 2 eerste plakken en een tweede plak. En echt nou weer een prima start. En wat kan de concurrentie daarvoor stellen? Grauw, de Lemmer, de Zuidwesthoekers. Zij zullen alle keer een goed resultaat willen om het in elk geval de druk op te vieren op Akkerem. En wat kan Jereveen? Ja, juster in het laatste kruisrakje van 2 en 4 zaken de baalde de man wel van. Maar aan de andere kant, vierde positie, Piet Oerbleun, is nog altijd een prima resultaat van dit scootje. En zij blijven toch in de buurt van een podiumplakziel. Wils de Wien nou toch redelijk stabiel liep het. De skippen horen mooi gong. En de Zwan, het langwaarde scootje en ik het vingerste scootje hebben we ervoor gekozen om vrij snel oestag te gaan en de stuurboordslag in. Nee, snap ik. Mooi rom voor de Orenschoetendel.
maakt ze zich nou op om oerstag te gaan. En de eerste boeironding, ja, ze is voor de Akkermers. Pieter Meter op kop. Gelijk vanuit de startwaai. Mooi, gelijk al een mooi gatje. Mooi de nummer 2. En zit er wat zijn en snits achter. En waar is het? Veen nou bedarren. Die ze krijgt zo mooi. Heel uit de mark aan. Ja, het kroept je ruppelkooi erachter. Ze komen hut dichterbij. Het had hem even wat meters kosten, dat laatste slagje. En daar hebben we wat eind op een heel netjes tweede plakje voor eerst. Maar de Sneker Pan, die had een beetje meer een knik op een scoort. Kan meer tempo draaien. En die gaat het duel aan, mij wat zijn. Dat binnen de eerste treien. Akkerum, wat zijn, Sneker Pan. Deun op elkaar. Ja, de wedstrijd is hier toch mooi spannend begonnen, want hier zit nog wel wat wedstrijd in. En dan had Akkerum al een paar skipslengte, maar het god is toch dat extra slagje toch wat liet worden. En hier zeggen we het hele mandje. Ik om de ton en dan is, ja, voor uw beeld wie de Jereveensters mooi heeg in de markt kwamen zo, maar nou bedar is hier toch een aantal plakken. Onder hier ik het Krausterscootje waarschijnlijk. Nee, Jenne Woord komt er mooi bij. En dan komen nou de Veensters kennen oestag. Ian Akkerum, 2 woord zijn, 3 snits, 4 de hele mannen, 5 Jenne Woord en Jereveen dus voorlopig op het 6e plak op die eerste bopperste tonnen. En wat doet Jenne Woord? Kiest hij er nou voor om helemaal te vallen? Of is er een protestsituatie geweest? Waar zet Jenne Woord nou helemaal heen? Ik heb geen vlagen schoen en ik het veen. Of loeven die skippen elkaar nou zo verschrikkelijk op? Het snits gaat een totaal andere richting uit dan Jenne Woord en Heerenveen. Of verzinnen ze zich nou in de baan? Komen ook nog scootjes aan, hè? Die willen ze ontwijken. Ja, die laten ze vrijvaren, die komen op bakboord aan. Maar ik ben nou toch even benijd waarom de snitserpan en ik wat zijn, zij heeg uit huis zetten. Jenne Woord en Jereveen winnen dat. Jenne Woord en Jereveen kiezen ervoor gelijk de loert erin en Vaderwien voor te zetten. Wiels we daar helemaal volle heger in de marge de snitsers en wat zijn. De Huzemers. Voor eerst op het zonde-stekje hier bij Elehuizen. En nou ben ik toch wel benijd hoe het eruit komt. Want het lijkt het wel dat de Jereveen en Jenne Woord gelijk een aantal meters pakken. En hoe komt dat straks bij de onderste boei uit? Zuidwesthoeken 8. Grauw voor eerst op het 9e plak en Drachten 10e. Ja, ik wel verrassend. De Lemmer toch gewoon de nummer 3 in het klassement. Zielt je behoorlijk achterin, Joert. Albert Visser. Juster nee, dat strafrondje achterom. Wie lang waar helemaal naar voren zielt. Nee, toch nog een netjes 6e plakje. Maar hier rent hij zijn punten aan. Nog correct voor Ljouwert. En daarvoor nog Langwar. En nou binnen wij toch benijd wat de loefpartij, wat het waarschijnlijk best is, waar ik Bolzert in die hoek zie het, wat dat voor resultaat jouwt in de posities. Want we zeggen dat de Bolzert hier de Akkermers, excuus, het zit er nog in, maar de Akkermers
vlak naast de Snitse panlezen. En Ja, dan Wils, dat we de track en trace even erbij pakken en je zo'n puur naar de metersjen in dit rak, dan is Waards Eind zelfs al oer Akkerum heengegaan. Het is minimaal, het is ik nog net helemaal duidelijk, want Akkerum zal is waarschijnlijk dichter bij de tonnen binnen skip. Dus het vertekent echt een beetje. Maar in dit rak krijgen wij een orenvolgorde als correct bij de tonnen. En Wils, de ene skipper kiest om het tuig oor stuurboord te hingen en de oren oor bakboord. De koersen ben ik ietsje oors, maar het is mij dat lietsbietje wien heel moeilijk te bepalen. Ja, nee, de Akkerum is een gijpen nou. Ze zullen ik haast in de buurt van de ton wezen, die kennen we nog net zien. En nemen hun positie in. De wien dan toch weer wat draait. Altijd een man mooi of een wimpeltje of een sigaar op het achterdek. Want het is altijd moeilijk te bepalen als de wien van achteren komt welke richting die precies had. Je had hem altijd het liefst een beetje scheef van achteren. Net helemaal jocht, want dan doet de fok net alles. Maar dat zowel de fok goed wien pakt, zoals hier je sjuggen, als het grutzeil optimaal. En dan zou die nou een beetje scheef van achteren komen de wien. En kunnen ze optimaal de zeilen benutten. Kan Douwe Visser hier het scootje van Akkerum een beetje plegen? Nou, daarom had de Akkerum ik voor keer om een beetje hoger op te steken. Dat er net in je boppetje wienlezing zit. En ze kennen er beginnen te loeven. Maar alles loopt zo dicht bij elkaar dat ik de snitsers er verstandig om was om net dat hanengevecht om te gaan. Want dan verliezen ze alleen maar machine te aan. En had Akkerum dan de route naar deze tonnen een beetje oerzield? Is hij te volle naar boven gegaan? Ik denk, hij had de volle meters maken. Ze zijn wat een verkeerde positie ingegaan. En de Waards-Einers hebben dit raket het beste dienen en gaan nou om de tonnen heen. Ja, mooie verrassende ontwikkelingen in dit roemerrak. Want we krijgen een hele nieuwe ranglist. Die het krijgt Akkerum als eerste, dan is het nou Waards Eind. Die onderste tonnen als eerste rond. Vlak daarachter de hele mannen. En daar weer vlak achter Jenne Waard. Ze zitten deun op elkaar. Ze zitten eigenlijk zuiver chin en maar on. Rammetro. Dat is echt weer net de bedoeling. En Akkerum prikt hem daarboven. En dit is toch een flaterke van Gerard Pietersma. Want dan komt het heel leeg uit. Hier er even wat letter dat inzetten. Dan hier het erachterom. En hier de Akkerumers er nooit tussen mocht. En de Akkerumers gaan, ja, ze lieten gewoon het gat vallen voor hem. Normaal moet ze dit gewoon helemaal afsluiten. Mast verder voortkomen, omheen steken. En hier, ja, krijgen de Akkerumers gewoon een gatje. En mooi, compleet reglementair, gewoon ertussen steken. Ze kennen hem net eens rijtje. En maatjes is toch wat goed van de route die ze als eerste kiezen hebben. Ja, want ze steken hem nou toch weer vanuit de vierde positie naar het tweede plak daar. En Pieter Meter kiest er echt voor om direct oerstag te gaan en een orenroute in het cruiserak te kiezen. Snits gaat als vijfde om de tonnen. Die lijn krijgt nog treden. Ik die twee plakjes verspillen. Even achter Zuidwest, jongens. En het lijkt het wel dat de wien hier op dit stuk van de mar een stuk minder is dan boppen in de mar. Want het gaat nou heel langzaam hier. En Grauw. Voorlopig op het ziende plak. En hier zeggen we hoe het gaat wel goed afsluiten wordt. Terug de skipper. En ja, je kan hem daar wel tussen prikken, maar dan moet er wel rond te wezen. Oeh. Nou, er zit misschien nog maar een 10 centimeter tussen voor de Zuidwesthoek. Maar het is krijgen nog.
En daardoor houden de veensters het scootje van de Zuidwesthoeken achter hem. Dat in tjinstelling, zoals Jenne Wout, ze krijgt gewoon de Akkermers ertussen liet. Huzum 6, Jereveen Zoon, Zuidwesthoeken 8 voor eerst. En dan pas krijgen we Drachten en Grauw. Het ziende plakje voor de Grauwsters. Ja, dus ook een paar plakje verspillen in deze route. Akkerum kiest voor de bakboordslag. Wilst deze vloot alle keer massaal over stuurbord omheen schiet. Staat het nou lieket, kan het wel eens heel spannend worden voor Akkerum, want die hele vloot voor die de lange slag keersen had, die kunnen op snelheid die tonen aan. En Akkerum had in elk geval nog in een keer oostdag. Nou, het Dit is al duidelijk. kost het plakken, ja. Dit kost het plakken. Dit is een misrekening van Pieter Meter. Pakt verkeerd uit in dit geval. Zo mooi vrij om die eerste bovenste tonnen. In de tweede tonnen al wat naar achteren treun. En nu moet hij een hele riege scootjes vlak in letten. Een verrassende wending bij Eerlehuizen jere. Wils de Woutziners al om de eerste tonnen heen naar binnen. Volgen door de Snekerpan en de hele mannen. En de Snekerpan, een mooi douwe visser, had dan in één slagje 3 scootjes pakt. En dan moet Pieter Meter hem ertussen drukken, want er komen natuurlijk nog volle meer scootjes. En dan moet er hopen dat er hier genoeg ruimte krijgt. En snelheid houdt. Hij leidt in elk geval al op tijd weer oer de bakboordsboeg. En kan je boppen de Jenne Woutsters uitzielen. Nee, het zijn de Jenne Woutsters net, het zijn de Veensters. Deze twee zitten nou vlak bij elkaar. Akkerum in de eerste route dus van het eerste plak afzakken naar het 6e plak op dit stuit. Dan zie je dat er zelfs in Vlaardewijnse nog wel eerder behelling is. Wils normaal de onval altijd in het kruisregersplak financieel. En de schipper zich in het Vlaardewijnse rak wat gedijst horen. Maar nee, het is toch Jenne Wout dat nog voor Jereveen komt. En daarna inderdaad op Akkerum op het zandenplakje. En dan zien we dat Lemmer helemaal afzakkert naar het laatste plak. De Ljouweters, die rennen daar onderweg. En wat is er dan onderhand met het scootje van de Lemmer? Zo constant in die eerste wedstrijden, zo'n mooi klassement binnenwasield. En hoe komt het nou met de Snitsers en de Woutziners? Had de Snekerpan had die Woutzin al te pakken. Dat komt wel heel dicht bij elkaar. Weer, ja, de Woutziners lezen hoe stuurboord. En Snits draait nou ik hoe stuurboord. Maar deze 2 scootjes zitten vlak bij elkaar, hè? Woutzin leidt heger, maar de Snitsers hebben mogelijk wel een beetje meer gong. En die komen aansen naar een klapje op het bakboord op het tonnen. Is dit dan een mooie manoeuvre voor de Snitsers om Wouts eind van dat eerste plakje aan te krijgen? En het lijkt er ook op dat de Snitsers meer hechte zielen kennen als Wouts zijn. Ja, dan liep het toch dat de Woutziners hier opfretten worden terug het Snitserscootje. En er al een aantal metertjes tussen zitten hier. Nou ja, ze lezen wel heger. Dus we binnen benijd, we beginnen nog geen
voorschot nemen op de eerste boeironding. Maar die komt er al aan en de tonne Watcijners leidt voor de kop. En nou gaat het erom. Kom je goed die cirkel, binnen die 2 skipslengtes, kom je daar goed uit. Dan zou het kunnen dat Watcijns nog correct voorblijven kan. Maar het wordt spannend. De snekerpan boven het scootje van Watcijns. Maar Watcijns ontnoot daar nog dichter bij de tonne. Is het genoeg voor het scootje van tegen Klaas van der Meulen om die koppositie te horen of materieel hier aan? Het lijkt het nou toch dat de Snitsers een stuk hoger zielen kennen dan de Watcijners. En had de snekerpan dan genoeg ruimte om hoe start te gaan. Mooi hij voor de kop van Watcijns draaien. Ja, hij kent hem in één keer aan. De snekerpan neemt de leiding oer van Watcijns. Nee, hij maakt er nog een opstekkermaatje. Ja, we vieren nog even bij de orenboei. Maar lukt douwen dat? Ja, dat lukte. Maar dit kost hem wel snelheid. Ja. En dit Watcijns nou in één slag weer oer de Snitsers in. Het weer dus de gok van de snekerpan. Minder meters zielen in de hoop met een goed vlaagje in één keer die tonnen nog ronder te kennen. Nou, dat slag het. Kost het hun wel een beetje gong. Maar het had toch het eerste plakje voorlopig opsmitten. Watcijns bloedt het natuurlijk goed dwaan op het tweede plakje. Maar koer er net overheen rennen. De eerste onderste tonnen die het nou voor de tweede keer rond wordt. Zeg maar de onderkant van het zanglas. Daar hebben we nou de snekerpan op het eerste plak. Een lietsbietje afstandnaam van dat verrassende scootje van Joert van Watcijns. Die het nog altijd kreeg op het tweede plak leidt. Ik denk dat deze man ervoor tekenen om zo te finishen. Ja, dit is een prima plakje voor hun. Terke Klaas van der Meulen. Onderwijs nee. Zijn beste resultaat van deze SKS-ontnota in alle geval. En nou is het wel even mooi om te zien vanuit deze beelden waar hoe ze de tonnen onrennen en op tijd ophichten het veld uitkomen. De Watcijners even zien naar de oren. De Nestor van de vloot, hoe die het voordien had. En die zitten mooi precies in één lijn nou achter elkaar. Ja, en het is voor Harm geruststellend dat er toch een gotje ontstaan is naar de Noemers-Draaieta. Dus het ziet er prima uit van Watcijns. En ik, Klaas Westerdijk, op de hele mannen, liet wel zien dat hij een van de betere debutanten is in deze vloot dit seizoen. Heel netjes naar een derde plakje ta. Hij weet dat die hele middenmoot dicht op elkaar zit. En bij deze uitslag kan hij wel eens een sprongje meidje. Lemmer nog correct voor Ljouwert. En die beide scootjes sluiten dan de regen. Wat doet Pieter Meter hier? De hele mannen. De snekerpan. Watcijns en Huzum. Die fjouwer onderwijs naar de tweede bopperste tonnen.
En dan kunnen we toch stellen dat de snekerpan wat zijn van de maasschorde had. En als eerste moet een aantal skipslengten ertussen om de bovenste tonnen heen te gaan. En zielt Douwe Visser van Snits dan naar zijn tweede dijtiteltag. Hier bij Eelahuizen. Voorlopig leidt hij Kreers op het eerste plak voor Waarsijn. En het verschil is groeit. Waarsijn nog altijd vol op het tweede plak. En ik die liek je het zelf in eigen hand te houden. Dat verdedigen van het tweede plakje. Ze moeten Douwe Visser na elke dag een keer letten. Maar ze willen natuurlijk voor Huizum blijven. En Huizum had dus hele goede zaken dienen. Want die binnen het scootje van de hele mannen voorbij gingen. Johannes Meter is bijzonder op dreef daar aan de dagen. En die zielt hier naar het derde plak in het tussen staan. En in het klassement staan de Huizumers dan nog wel op een 8e plak. Maar met 18 punten staan ze nog heel dicht op een hele grote middenboord. En scoot het straks al je prachtig in elkaar. Voor het klassement is dit een bijzonder mooie dag. Als zal Akram daar wat over zou denken. Het Veen. Toch op een mooi 6e plakje. Al maakt ze hier ik wat extra meters hier. Ze hierden wel wat jij er oorstag kennen. En het zal het beleid safety first wezen. Een tonnenrijdje op dit moment. Ja, dat wil je heel dan. Poeh. Hij scoort het dus even. He. Ja, wat mij er van zeggen hoort. Het is apart zielwaar. Dat geldt voor iedereen. Maar voor eerst toch weer een netjes positie. Dat 6e plakje. Daar zit ze heel dit wat omheen. 5e, 6e, 4e soms. Eigenlijk past dit wel in hun schema van deze SKS. Zij toch wat keurig. Ja, absoluut. Als zij gewoon de hele competitie op eens bij de top zou zielen, dan is al hun doelstelling sowieso al helle. Maar met de wisselvalligheden in de vloot, zo het ik haast samen. Maar dat is een podiumplakje budget te kennen. De snekerpan op nummer 1. Wat zijn er een eindje achter? Dit is de kop van het peloton Jerrejoert op Eelahuizen. En wiels de Snitsers nou alweer om de boei gaan, is de helft van de vloot nog net eens om de boppenboei heen. De verschillen worden verschrikkelijk groot. En dat je weer hele grote gaten tussen alle scootjes zien. En hier weer op de Heftegroen, Eelahuizen. Weer strak links. In beeld de feesttent en de huldiging van waar de plak financieel. Wordt dat Douwe Visser? En wordt dat wat zijn? En de hele mannen. Dat is voor eerst de top 3.
En dan zullen we er toch inderdaad de onval van Huzum op wat zijn. En wat zijn draait gelijk weer mij de Huzumers. En dan lijkt het toch wel, ja, en zelfs wat zijn, we zeggen weer, wat zijn had het volle beter kregen dan de Snitsers. Ja, ik hier de top 3 wel goed, maar de posities verhoor je weer compleet, Douwe Visser. Ja, het is prachtig om te zien tegen Klaas van der Meulen. Iedereen maar beweren, zwier scootje, hudde wien. En met dit mooie Lietse Brieske, hij mengt zich er weer in. En lezen de Huzumers dan nou nog beter dan deze twee? Ze lezen wel wat verder achter, maar ze lezen wel heger in de maar. Ja, dit wordt weer een verrassende ontwikkeling. Ja, een buitengewoon interessante wedstrijd hier op Elehuizen. Waar een hele soort wisselingen mogelijk binnen. En werd die vlaagjes ervoor zorgen dat je zomaar een paar plakken achteruit kennen, maar ook vooruit. De Snekerpan, Waaldsijn en Huzum, die treien, die kunnen nog bepalen hoe het podium er hier straks uitzocht. En Huzum leidt het heegst. Waaldsijn, kan die koers houden boven dat snitserskoetsje? Of moet er nou toch een beetje vallen? Als de startscotter in beweging is, dat Soebert Schutte kennen dat zij een finishlijn, mag ik zeggen, creëren willen. En hier is het gevocht om de ereprijzen. Huzum kiest voor een orenkoers. Die klapt erbij bij. Wat zijn, maar nou toch een liesbietje rond te gaan aan de Snekerpan. Maar Johannes Meter die kiest voor het avontuur. Gaat de orenkant om. En waar weet, maar dit waar zodat zomaar een gouden slagje willen kennen. En dan zit er toch nog een verschil in kracht en wierrichting. Want oors liet Douwe Visser hem nooit zo snel verschalken. Wils die eerste bovenste tonnen al aardig dichterbij komt. Dan gaan we haast voor de derde keer omheen. Hè? En hoe komt het dan met Huzum en Waaldsijn? Want het lijkt toch weer dat Snits enigszins de Waaldsijners weer wat afscoren hebben, wils Waaldsijn wel weer volle heger in de maar leidt. Maar de Snitsers hier heel mooi heeg op kennen. En draaien nou Troddewien. En komen dan heel dicht weer bij Huzum. Hoe komt dit? Ja. Een opzitterke om de ton heen en ze helium krijgt. Douwe Visser. Hij behoudt zijn eerste plak. Kwam even onder druk in dit kruisrak. Waaldsijn ziet er bovenop. En ik in één Huzum. Maar hij weet ze voorlopig uit te scotchen. Maar hoe leidt het Huzumerskoetsje ten opzichte van Waaldsijn? Kan Waaldsijn dat tweede plakje houden? Ja, voor eerst Waaldsijn. Nog voor Huzumdel, zoals het nou lijkt.
Ze moeten wel wat heeg ophouden, want ze komen dichtbij die Huizemers. Ja, ze draaien er keurig voor de el. Maar wat een spannende ontwikkeling hier nog voor in de kop. En wat mij belangrijk, mooi de commissie nog wel even wachtje mooi de finish. Johannes Meter. Hij hier al zo'n netjes derde plakje te pakken. En nou hier weer op een derde positie. Maar toch mooi om te zien. De ongeval van Boortzijn en Huizem op Snits. En Snits moest door de wien voor deze man. Maar in één slag scoorden ze ik weer wat aan. En toch werd waar draaien, misschien zelfs nog wel wat meer scheepslengten. En neemt er vastsprong op deze man. Gennewoord, Gerhard Pietersma nog altijd op het 5e plak. Ja, helemaal tevreden zullen we het wezen, maar aan de andere kant zit ik een paar concurrenten van hem, een aardig achter hem. En dat smaakt het wel noffelijk. Akkerum, de Lemmer, 4 achterin, Joert. Ja, daar hebben we de finishvlaggen. Het weer te verwachten. Douwe Visser is onderwijs naar zijn tweede oerwinning van dit SKS Zielkampioenschap. Hij zal het klap komen heen, meidje. En zocht dat de voorsprong geruststellend is. Had mooi zield. Starig naar voren kroept. Is oerwoord zijn hinneran. Had nog even met hem duelleerd. Maar in het laatste rak is hij er toch een beetje bij wijran. Hij gaat er al bij staan. Want ik neem aan dat hij zo om en weer in één keer terug die finish kent. Alweer die vlaggen er wat let in mijn betingst. Maar misschien hebben we dat beeld toch even mist. En daar is het finishschot voor de Snekerpan. Nee, de winst niet erheen en nou echt de winst in Eerlahuizen voor Douwe Visser van Snits. Wat weet naar patten wien, Joert? Ja, je wint hopeloos op het verkeerde paard soms. En dan dacht dat het goed doet en dan kwam er in één keer van de andere kant. En dan zoest we terug de wien, maar dan weet men weer een momentje en dan hoeft het weer niet. En het was heel erg, ja, het was wel leuk, maar het was wel heel erg pijn in de hollenwerk, ja. Ja, dit weer concentreren. Ja, heel erg goed. En Shannon zijn vlaag durft of dat het echt maar even een momentje is. Hè? Dat hij die keuze steeds maakt. Ja, dat ligt wel een hele dag in het werk geweest en dat heeft me aan bedurren. Ja, hey, je hebt hier neven een loefduel met Pieter Meter van Akkerum. Dat wie in de eerste route. Ja. Doe kwam even als vierde om de tonnen en daarna pakst dat plak en dan wist ik niet meer bedriegen. Nou, die skiftende winstjes die maken het wel ingewikkeld. Hè? Gewoon, qua gang komen we mooi aan mijn in tegenstelling tot Juster. Maar ja, die winnen zou onwist, daar worden wij ook onwist van. Dus ja, dan heb ik wel eens verkeerde dingen van. En daar is het verlossende schot. Woordzijn pakt de tweede prijs hier op Eerlahuizen achter de Snekerpan. Dit is voor je een enorme opstekker. Ja, zeker weten. We hebben op een rotseizoen begonnen aan het begin daarvan. En dit is een mooie opstekker voor u. Ja, hartstikke mooi. Het schip rint hartstikke goed, dat wisten we wel. Een grauw valse start en wat pech gehad, maar dit is een mooie opstekker. Juist een valse start. Maar luidt het er al in gewoon of hebben meer dingen verloren? Nee, we hebben in principe niks verloren. We weten dat het schip rint en daar vertrouwen we op. Het luidt heel dicht bij elkaar door het veld, dus komt muziek wel goed. De dijuitslag op Eerlahuizen. 1 de Snekerpan met Douwe Visser. 2 Woordzijn en een derde plak voor Huizem. Op nummer 13 Langwaar. In het klassement. Akkerum nog altijd op kop, 12,8 punten. Tweede plakje voor Grauw, 13,9 punten. En de Lemmer op het derde plak met 15 punten. De Riege wordt sluiten toch Langwaar.
Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Hielkema en Heima.